Vandaag wil ik een video maken over de S11 showroomkeuken. Deze nieuwe keuken is gemaakt in de Systema 22 lijn en bestaat uit twee kleuren, dus een two-toon keuken. De onderkasten en bovenkasten zijn allebei in matlak vedergrijs en dat is gecombineerd met een anthracietkleurig granieten werkblad en titanium hoge kasten en een titanium open regaal. Dus dat komt terug. Helemaal links hebben we een aanrechtkast van 120 centimeter met een alu bodem als bescherming tegen vocht. Daar kan je afvalemmer doen of je gewone emmers en schoonmaakmiddelen bewaren. Met een onderbouw spoelbak V50 type. Dus hier de grote type spoelbak waar je bakblikken in schoon kan maken. En een nef-kraan. Vervolgens het topmodel nef-vaatwasser in extra hoge versie. Maxi-lijn en automatische opening, verlichting van binnen. Eventueel kun je deze vaatwasser tegen meer prijs nog uitvoeren met een besteklader. Als je een besteklader doet, kan je deze natuurlijk laten vervallen, de korf. Vervolgens hebben we twee ladekasten van elk 90 centimeter breed en tip-on opening. En achter de bovenste lade zit ook nog een binnenlade. Op het eind van de keukenblok hebben we weer een ladekast met dus de automatische opening en daarboven een inductiekookplaat met twee grote flexzones, zodat je een teppanyaki bijvoorbeeld kunt gebruiken waarbij de hele teppan wordt verwarmd. Dus hier kan je dus een stuk vis op leggen bijvoorbeeld zonder dat je een koud stuk in het midden hebt. Dat werkt echt super. Deze bestel je als accessoire bij NEF. En deze flexinductiekookplaat, dat is ook heel leuk, heeft een fire knop. Dus er zit ledverlichting in de knop van de kookplaat. Heel leuk. Boven het kookgedeelte hebben we ook een hele mooie afzakkap en die is ingebouwd in de klepkast. De klepkast is 2,40 meter breed trouwens. Wel heel leuk, hè? En ledverlichting in de afzakkap en natuurlijk uitwasbare vetfilters. Gewoon helemaal super. En natuurlijk hier nog een bovenkast en stopcontacten onder de bovenkast, zodat de achterwand lekker leeg blijft. En achter het werkblad nog een spatrand. Naast het kookspoelgedeelte hebben we ook nog hoge kasten. Deze hebben links en rechts natuurlijk een zijpaneel in de titaniumkleur en in het midden een titanium strip, zodat je de deuren makkelijk open kan maken. En zoals jullie zien, rechts hebben we een koelvriescombinatie met een doorlopende deur uit één stuk. Dan hier een combimagatron van NEF en een NEF pyrolyseoven, dus een oven die zichzelf schoonbrandt. En deze oven heeft natuurlijk, zoals je bij NEF gewend bent, hide and slide. Dus je kunt de deur van de oven gewoon weg laten klappen. Is heel makkelijk voor schoonmaken en ja, gewoon een superleuke oven. Eventueel kun je dit nog ook aanpassen en daar zou ik toch wel serieus over denken. Als je van vis houdt, net als mij, moet je eigenlijk wel naar een full steam oven gaan. Dat is een laadje de pyrolyse functie vallen, maar dan krijg je wel een stoomfunctie terug. En hier kun je ook nog kiezen voor een koffiemachine. En dat is natuurlijk eigenlijk ook wel heel handig. Maar enfin, je bent van harte welkom om het in de showroom in het echt te kunnen bekijken. Zoals jullie zien, de S11 keuken is een vrij grote keuken, is natuurlijk aan te passen. Maar qua mate moet je denken aan een onderblok hier zo van 3,63 en een beetje. Want je hebt natuurlijk de zijpanelen. En qua hoge kasten zit je met twee hoge kasten van 60 en strippen en zijpanelen op 1,25 en een beetje. Ik hoop dat het duidelijk was. Mochten jullie vragen hebben, bel gerust of stuur een e-mail. En ik hoor het wel, ik ga nu vis maken voor de volgende video. En ik hoop dat jullie die binnenkort ook komen bekijken. Tot de volgende keer maar weer.